De kikkerstelling van deze week is de CITO-toets belangrijk? We gaan aan de mensen in Sluis vragen wat ze ervan vinden. Vindt u dat de CITO-toets nodig is? Ja, dat is wel belangrijk. Hè. En waarom dan? Voor de overstap te maken. Vindt u dat de eind-CITO-toets nodig is? Nou, ik ben van België, het is eigenlijk moeilijk te zeggen voor mij. Maar aan de ene kant vind ik het wel nuttig. Dan weet je het eigenlijk al een beetje welke richting je uit kan. En aan de andere kant is het eigenlijk een beetje dwangmatig. Vind ik het een beetje dwangmatig en overbodig voor de kinderen op jonge leeftijd al zo'n zware inspanning moeten laten leveren. Vindt u de CITO-toets per se nodig? Ik ken de, hoe noem het? CITO-toets, ik ken dat niet. Maar als je Hans het jaar je best doet en je bewijst, dan heb je dat toch niet meer echt nodig om naar het volgend jaar te gaan? Of het is om dat volgend jaar over te mogen, hè? Ja. Ja? Ja, nee, dan vind ik dat niet nodig. Als je Hans het jaar je taken, je les goed volgt en je goed bewijst doorheen het jaar, dan is dat niet meer nodig volgens mij. Oké, dankjewel. Vindt u dat de eind-CITO-toets nodig is? Nou, ik vind het wel een handig systeem om te kijken in wat voor niveau je moet zitten als scholier. Maar ze kunnen er wel iets minder dramatisch over doen. En waarom dan? Nou ja, er wordt volgens mij wel veel geld aan zo in gestoken. En uiteindelijk kan je ook gewoon vragen aan de docent of die kan zeggen op wat voor niveau je later kan gaan zitten, zeg maar. De kikkerstelling van